Ik leef al langer dan de bedoeling was. In ieder geval dan gedacht was. Dus dat is eigenlijk best lastig, want je bereidt je voor om snel dood te gaan, zeg maar. Het euthanasie en je familie bereidt je erop voor en dan leef je door. Hè? Hoe doe je dat? Maar dat gaat eigenlijk best goed. Nou ja, ik heb best wel getwijfeld in eerste instantie, want toen die al me vroeg, was een half jaar geleden. En toen had ik eigenlijk geen idee of ik nu nog in leven zou zijn en of ik me goed genoeg zou voelen. En ik deed het ook wel een beetje omdat ik voor mijn zonen, omdat ik hoop, ik ben met een soort herinneringskist voor de jongens bezig. En ik hoop dat zij mij ook herinneren als meer dan die zieke moeder. En zo waren er veel momenten van emotie en dankbaarheid, maar ook van plezier. Want Ingrid Schäfer bleek als gezonde, mollige baby de bijnaam Napoleon te hebben gekregen van haar vader. 2 decennia later gebruikte ze die geuzennaam bij de oprichting van een eigen studentenvereniging. Die nog steeds bestaat, Bonaparte. En ze hebben een eigen liedje. En als je haar zo ziet, heb je niet het idee dat hier een dame staat die ongeneeslijk ziek is. Onwerkelijk voelde het aan voor iedereen op woensdagavond. Maar dat respect, die waardering en vooral de liefde over en weer waren te horen in het laatste lied van de avond. Allemaal samen, op verzoek van Ingrid, Geneet van het leven.